Hoe is het met hem? Ja, wel goed. Oh, het koelt nou even beter. Nou, nee hè. Ik bedoel, waar stroef voor seizoen gehad. Toen hadden we keihard ontwerp best, dus dat we echt weer een verademing zeg maar en echt heel veel motivatie. Ja, we moesten heel hard werken. Volle werk die op Scheveningen, een beetje hier op Medeblik en ja, vorige week race in Denemarken. En dan eigenlijk klaar voor het WK. Maar ja, bij het WK heb je dan inderdaad altijd die boten, mooie latting. En ja, dit is, wat hier gebeurt is gewoon heel bizar, want normaal had iedereen gewoon of je neemt je eigen boot bij, of je krijgt nieuwe boten, maar nu is een gedeelte nieuw en een gedeelte oud. En ik ben een van de gelukkigen die een oude boot had, met heel volle wetten erin. Dus ja, alsof ik een mooi tennisracket moet slaan waar een paar, hoe heet het, de bespanning net op zit. Dus ja, een uitdaging, ik ben niet met twee oplossen. Ja, want Roelof, dat is eigenlijk in principe gewoon oneerlijk. Daar komt het op del. Het is net zo dat jet, nee. Is die boot niet binnen Maaspluts hetzelfde? En dat ze dan zeggen, we leveren het materiaal voor zo'n evenement. Ja, zwaar dan gewoon dat er 100 dezelfde boten in. Ja. Okay. Dus dat, maar goed, oké, het WK zit op het punt van het begin. Het had een beetje het regenseizoen west. Had het regen maar haar hoorn dit seizoen, Roelof? Ja. Ja, hè? Ja. Oh, sorry, die kan wel nooit uit. Vind je het regen? Nee, wist het is... Dit is voor mij natuurlijk het eerste seizoen. Ja. En dan hoop je dat je gewoon lekker aan de slag in. We hebben best een lange pauze naar de speel. En een goede plan om het te beginnen, een kwart voorseizoen. Ja, en dat dan een beetje in het wetten valt, dat maakt het net makkelijker. En dan blijft het een beetje vrooien van plan en dan krijg je net helemaal wat je wil. Dus ja, het dreef maar hard, dat valt in het algemeen wel mee. Alhoewel gewoon, hoe is het algemeen? Ja. Nee, dat valt wel mee, maar ja, het is wel een oorseizoen dat je van tevoren het hoop je in natuurlijk. Ja, hoe wil je dat voor jij dan? Ja, het is voor het eerst eigenlijk dat ik een blessure hier, dus ik moest ook wel leren mee omgaan. Dus ik begon met een pijntje. Ik dacht ja, iedereen had wel pijn, je hebt gewoon bij topsport. Dus soms dan herken je net helemaal goed wat blessurepijn is of gewone pijn. Ja, blijkbaar op een game zit ik muur vast en we kwamen in het hier en ja, dan had je gewoon 2 weken mee je eigen sokken en schoenen te kunnen krijgen. En, ja, dan zit je soms wel een beetje mooie ziel onder je arm, maar ik moet steeds de motivatie zeggen als je lichaam het weer doet en je waardeert gewoon je lichaam nog meer. En ook, ja, ik moet eigenlijk een beetje accepteren dat ik een bejaarde ben in de topsport en wat beter op mijn lichaam mag passen. Wist wel. Vroeger wie het gewoon zei, mijn lichaam moet gewoon luisteren en wel wat ik zei. En nu is het van ja, ik moet snel even naar mijn lichaam luisteren, want die had er al toch 4 topsport op zitten, zeg maar. Maar wat wie het krijgt dan? Ja. Het wie kreeg wel handig, het is een heel lang verhaal. Eigenlijk net verloren hoor. Want ik ga hier van een goede recht, maar als op een game moment rechts is, maar mijn rechts zit heel goed uit, geen hernia, niks. Maar op een game moment rekt het ontstoken en vocht erbij en dan, ja, recht die beschermt zichzelf. Dus eigenlijk krijg je een soort van spasmus, dat hij dan gewoon vast zit. En dat gebeurt de hele tijd. En dan denk ik, viel het weer wat beter, maar dan wie het dan krijgt net helemaal hersteld en bam, zit heel recht vast. En dan kun je gewoon net voor roerbuk of achterroer of je sting gewoon met de stief. Ja. En dan, ja, dat moet je gewoon patronen doorprikken, weer vertrouwen krijgen in je lichaam, weer opbouwen. Maar ja, je reg is redelijk centraal, dus ja, je wil een broekje wil maar alles. Dus net heel veel in het wand. Nee. Is het voor jou dan niet lastig? Want dan had je eigenlijk een pupil, ja, in dit geval niet zus, maar die is net trainer is, want ze is geblesseerd. Ja, nee, als je net trainen kunt, kun je net trainen. Nee. Ja, zo simpel is het. Ja, ik bedoel, het is net moeilijker dan dat. Het is vooral verhaallastig. Ja. Ik zelf een lichte geschiedenis, dus ik weet hoe vervelend het werk in. Ja. En dan dat is gewoon heel, voor jezelf heel vervelend. Dat je gewoon, wat je zegt, het is eigenlijk net vol een hoorn, maar je kent niks. En dat is wel raar. Ja, want maar hij zou krijgt van de gek, maar toch een beetje serieus misschien. Ja, wie wel lastig. Hoe wie het dan voor jou om mij die nieuwe trainer te handelen? Hoe ging dat? Nou, volgens mij hebben we er gewoon beide heel veel zin in. En we hier zoiets van, kom op, beginnen voor... ja, ik weet het. Dat is het vooral. We hebben echt zoiets, een grote plan van, nou, dit weer mooi dan met je een mooi traject, naar je doel. Doel in 2020, alles weer fris, oors of hetzelfde, maar in ieder geval vol energie. Ja. De eerste dag, toch even net. Ja, dat is mooi jammer. Maar aan de andere kant, het is wel zo dat eigenlijk het hele seizoen steeds wel, het WK is de eerste belangrijke wedstrijd hier. Eigenlijk vanuit de winter zeggen ze dat al. En dat mag dan beginnen. En du bent nou fit? Ja, ik ben goed belastbaar. Ja. Oh. Ja, fit en zeker weten. Maar het is gewoon oppassen op het lichaam en ik hoop mee omgaan. Maar het wordt een lang evenement. Zoals dagen, 2 wedstrijden per dag.
4 dagen voorrondes, 2 dagen finals. Maar ik ben fit en weer sterk en ik had de zin en begin gewoon wel. Ja, want hij is een vaarwedstrijd gewoon in Aarhus in Denemarken. Dat wie dan werd het pre-event van het WK gefronteerd. Maar dat is dus volgens mij, maar daar ben ik even onze scorebordjournalistiek aan dan. Dat was mij heel goed, want hier staan helemaal goede uitslagen. Ja, ik denk echt zeker wel dat ik wel redelijk niveau onder de dag kan lezen. Ondanks dat we net op dezelfde manier gaan trainen die we altijd hadden, maar we gaan heel veel op de kant bepraten en dingen die en toch de follow gaan. Wat is dus naar visie? Waar denken we dat Sion heen gaat? Wat niveau moeten we helpen? Dus daar hebben we heel veel tijd aan gespendeerd. Video's en visualiseren en dat soort dingen en uiteindelijk trainen. Ja, en een gedeelte is hier in Medeblikbullen om te trainen en een gedeelte naar Aarhus. Maar ja, het is toch lekker om met hem te racen. Sion is natuurlijk racen, zie je tegenstanders, dus uiteindelijk in je hut game, maar je moet ook een beetje tactisch goed aanpakken. Maar ja, ik zit er lekker in, dus ik heb zoiets van kom maar op, kan er wel zin. Ja, dus maar is zij nou wel bij de beste van de wereld op dit moment? Ja, maar het hoge niveau wel dan, dat is altijd mooi. Tuurlijk. Het is net voor niks dat je... En dat kiezen wel Helly. Nou. Ja, absoluut. Het niveau wat ik in de trainingen zie is gewoon heeg. Vorige week in Aarhus weer heel aardig. Er zit nog wel wat ruimte voor verbetering, maar goed, daar heb ik nog een hele week voor. Ja. Daar gaan wij het met z'n tweeën niet vaak aan. Dit is sowieso mijn ziel, je wint het net op de eerste dag. Het is gewoon 6 dagen ziel. En de consistency keert het gewoon winnen. Ja. En dat wij zwaar kennen dat de laatste dag beter binnen dan de eerste. Dan hebben we al een heel... Jonge Cruijff hier dit. Ja. Is dat zo? Ja. Ja, dit ben misschien wat inkoppers, hè? Nee. Maar ja, dit nou ja. Nou ja, wist het is wel zo. Hoeveel dagen hebben we die in het hier? Nog niet eens 60, denk ik. Nee. En dit hebben mensen zo, dus 10% van het hele jaar is deze week. Ja. Dus ja, dan... Dus het is moeilijker dan dat. We gingen gewoon die eerste 2 wedstrijden zien, ja, wat er beter kunnen. En dan gaan we de volgende beter dan. Nee. En dan, maar ik doe even nog verwachtingsmanagement. Ik ken je van mezelf. Wat kunnen we verwachten nou dit weekend? Of deze weekend? Wat zit erin? Wat kind? Een titelkeer, wat ken ik net? Ja. Ja. Ik weet het sowieso, ik bedoel, wat de meest van me verwacht ben ik nooit zo van bezig. Wat ik van mezelf verwacht is wel heel duidelijk. Maar ja, ik kan net heel veel eigenlijk, ik ga gewoon 0 Jimmy Grutse tegenstanders ziel. Maar ik denk als ik het niveau wat ik in de trainingen onder de dag lees, dat als kind, maar ik denk dat het vooral is elke dag gewoon mijn best van. En dan zie je het vanzelf. Ik weet net hoe realistisch het is of net, dus ja, want dan even in het weekend zilt uitwezen. Ja, want normaal gesproken vind ik altijd nog eventjes van, goh ja, wat things dat binnen die concurrenten, we maar op letten. Nou ja, ik krijg eigenlijk al 15 jaar lang voor hetzelfde antwoord. Hè? Oh, wat is mijn antwoord eigenlijk? Nou ja, meestal boeit het die net. Nee! Ja, dat sowieso. Is er al hem vragen wat 10 antwoord werd? Ja, ik denk dat is een inkoppertje, maar dat viert dus net. Ja, nou, ik ben benieuwd, want... Roelof, wat ben haar concurrenten? Weet ik net, wat is die antwoord? Voor de pers heb je ook nog... De Zweedse, de Noorse, de Ierse, de Belgische en de Deense? De Ierse die is ook geplaceerd, maar die is geplaceerd, die kent het evenement net mooi dan. Die doet helemaal mooi, oké. Nee, en de Amerikaanse die had ik zo'n blessure dat ze net mooi kunnen wel. Maar over het algemeen, ja, dat we mooi en die jonge dames willen natuurlijk al je graag erop brengen, dus iedereen is er voor. Maar ja, ik weet eigenlijk nooit wat ik steeds om politiek correct te blijven, maar er is altijd maar één wet om draait en dat is mezelf en ik ging gewoon heel goed voor zwaar in deze weekend. Mooi om uiteindelijk in. Dankjewel, succes deze week. Dankjewel. Dankjewel.